die Simons vlei bezig is. Mijn meisje, die dame, ik is hier voor die paren. Die wat hoor? Die paren dan. Oom bedoel sy die baby. Daar in ja. Okay, oom kan net daar gaan. Oké, maar dank je noontje. Maar dat is een lekker vinkje. Dat kacheltje, vrij lekker warm. Let nou voor mij. Die paradijkjes gebrande perentje. Zoals een lekker brandtoinkje. En een veegje. En een kaasje. Met een lekker klompje rooiwinkjes. Een chocamokkakje. En een zevertje. En dan hier. Als die zoetgoedertjes. Nou gaat het zomaar zo wegvallen met een van die goederen. Oeh, meisje, moet ik klokje weer? Dank je, meisje, hoor. Plesier oom. Ach, dank je, ja. En dank je voor jullie ook, Simons Vlei. Voor om Callie Wayne, zijn episode 2. Oh, zien we jullie binnenkort weer. Zo, zo.